Hallo, wij zijn vandaag bij Kikker TV in het parkje. En het is een vrolijke lentedag. Daarom ook dit onderwerp, de lente. Wat vind jij van de lente? Ik vind de lente heel erg leuk. Waarom dan? Omdat de zon weer schijnt en de bloemetjes komen in bloei. Het wordt weer warmer. En is het ook uw lievelingsseizoen? Of? Ja, ik denk dat het wel mijn lievelingsseizoen is. Prachtig. Dan kan ik de mensen weer een keer naar buiten. Net als de koeien. Als het mooi weer wordt, moeten ze naar buiten. Dat is bij mij ook zo. Oké, houdt u van bloemen in de lente Ja, en zomer? anders zou ik niet zo'n rode tuin hebben. De lente. Ja, we zijn blij dat de zon weer schijnt. Ja. Met korte broeken en mouwen. Korte mouwen nog niet. We zijn blij dat we weer lekker, een korte broek aan. blij dat we weer lekker buiten kunnen zitten. Ik heb wel een korte broek aan. Ja, als het zulk weer is, heerlijk natuurlijk. En wat vind je genieten? Niet op het terras zitten, biertje, sigaretje erbij. Heerlijk. Ik vind het geweldig, de lente. We staan op de markt en in de lente is het natuurlijk prachtig weer. En zoals vandaag, een mooie dag. En dan trekt het extra volk. Dus wat mij betreft mag het hele jaar lente zijn. En verkoopt u dan ook veel meer? Natuurlijk verkopen we dan veel meer als dat het koud is. En het moet ook weer niet te warm zijn, maar zoals vandaag, zo'n graad of 14, 15, dat is ideaal voor de markt. En dan verkopen we het best. Ik vind het een leuk seizoen. Waarom? Omdat alles staat weer in bloei, leuk. De klok wordt weer verzet, je kan langer spelen. Het wordt langer licht en het wordt warmer. En is het ook je lievelingsseizoen? Ja, vooral omdat het warmer wordt en zo. Ja, het is ook lekker buiten spelen, de zon schijnt, bloemen komen tevoorschijn, allemaal felle kleuren. En dat is ook wel leuk. In Nederland is het gewoon het mooiste seizoen. Want in de zomer is het niet veel pluis. Ik vind het een leuk seizoen. Is het ook je leukste seizoen? Ja, En waarom dan? omdat je dan langer kunt buiten spelen en de bloemetjes gaan bloeien. Ja, Waarom? dan kan je spelen, spullen doen. Je kan naar de winkel, je kan bloemen planten. Dus Is het ook je lievelingsseizoen? nee, dat is de zomer. Oh, ik vind het wel leuk. En ja, de bloemen bloeien. Wat vind je leuk aan de lente? Oh, ik kan in de lente wordt de klok verzet, dus dan kan ik sneller lange buiten spelen.